Hoi allemaal en welkom bij een nieuwe video. Achter mij ligt zadel van Wiki. Ik ga hem zo pakken, want we gaan een stapritje rijden. Want hij is nog niet helemaal goed in draf. Maar stappen is wel gewoon zuiver en dat is altijd goed. Zeker ook voor zijn spiertjes. Samen met Desiree. Dus we gaan... Ze woont in hetzelfde dorp, dus we gaan even elkaar ontmoeten en dan samen een buitenritje rijden en dan weer lekker naar huis. Ik ben benieuwd hoe Wiki het gaat doen. Hij is al een tijdje niet gereden en ook niet buiten. Maar hij is altijd wel chill, dus ik heb wel vertrouwen in. Daar staat Tas te kijken. Die hoopt dat ik de wei alvast open doe, maar dat gaan we straks doen na ons buitenritje. Wij zijn weer terug van de buitenrit. Bailey en Desiree hebben ons een soort thuis gebracht. Die zijn nog even meegegaan naar ons. Deze jongen heeft goed gedaan. Hij had wel een beetje af en toe zijn momentjes. En hij wilde graag terug naar huis. Ik heb hem net ook nog even lekker afgesponst daar bij het zadel. Vond hij eigenlijk best wel goed. En nou gaat hij mij echt volgen. Want ik loop naar de wei. In ieder geval naar de... Naar het hek dat open kan voor de wei. Daar komen de dames ook aan. En Jackson. Ik ga even het hek open doen en dan film ik voor jullie hoe ze de wei ingaan. Wiki. Doet doet. Ja, staat hij weer ervoor. Kom even verder duwen. Kom, Iek. Doorlopen. Ja, onze schaapjes ook. En ja, die gaat dus heel vaak gewoon alleen op pad of met Iek. Dan staat ze gewoon allemaal zo. En Tas weet dat helemaal prima. Kunnen ze heerlijk rennen. Daar is Igor nog. Die heeft nooit zo'n haast. Ik ga nog even deze spullen opruimen. En dan zie ik jullie vanavond weer. Nou, het verliep allemaal eventjes anders. Want het is inmiddels zondag. En ik heb jullie maandag voor het laatst gezien volgens mij toen ik met Wik op buitenrit was. Donderdag is hij behandeld door osteopaat.
En vandaag ga ik kijken hoe hij weer loopt in draf. En dan waarschijnlijk kunnen we weer wel weer wat dingetjes met hem gaan doen. En gaan opbouwen. Dus daar heb ik zin in. Ik hoop eigenlijk wel dat hij gewoon goed loopt. Maar het kan nog even duren voordat hij weer helemaal zijn lijf gebruikt zoals het moet. En ik ga uitmesten. En Bukke Vee komen voor Tasja vandaag. Maar die moeten ook uitmesten. Maar ik heb gisteren niet uitgemest. Dus ik ga nu een deel doen. En ik neem jullie mee. Wiki staat lekker op de poetsplaats. En nou, je kan niet heel goed meer in zijn maan. Ja, een beetje. Puk had van de week zijn voorpluk en zijn staart roze gemaakt. Ik denk dat zijn staart nog wel goed roze is. Oh, het valt eigenlijk ook wel mee. Ik zal een filmpje erin plakken dat je het goed ziet. Dus hij was even meidenpony. Maar dat vond hij niet zo erg, hè jongen? Als je mijn aandacht krijgt. Dus ik ga even lekker poetsen en dan kijken hoe hij loopt. Ik weet niet of jullie het goed konden zien ook, maar ik vond hem nog steeds niet helemaal lekker lopen. Maar doordat hij is losgemaakt bij de osteopaat, moet hij nu weer een soort van opnieuw goed leren lopen. Omdat hij eerst natuurlijk slecht liep en doordat hij vast zat, liep hij ook anders dan die zou moeten. Dus het kan best 2 weken duren voordat hij weer helemaal normaal is. Dus we gaan gewoon lekker vooral ook in stap verder trainen. Zodat hij weer goed leert lopen, zeg maar. Ik sta nu bij de wilgentakken met mijn schaar, elektrische schaar. Kijk, dat werkt zo. Echt super chill. Dus ik ga even wat wilgentakken afknippen voor ze. Dat zullen ze wel lekker vinden. Ik gooi net in haar stal, maar en deze mevrouw heeft het ook door. Igor heeft daar. Daar komt Jax. Ik wilde het eigenlijk ergens anders neerleggen, boefies. Kom naar je toe. Kom, wat doen we even daar neerleggen? Wikkie staat daar even lekker te kakken. Kijk eens. Gooi het gewoon net in hun stal, maar ze eten liever hier blijkbaar. Liefde is samen tak telen.
Ik ga zo uitmesten, maar daarin neem ik jullie niet mee. Dus ik ga bij deze de video afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. En we gaan dus wel weer wat meer doen met Wick ook. Om hem weer goed te laten lopen. Dus daarin nemen we jullie uiteraard mee. En dan zie ik jullie in de volgende video. Doeg!